Ja. Neem je. Deze dingen. Nou, deze. Dit heb ik nog een plaatje ook. Dat is wel mooi. Lijst dat ik zou maken. De lijst. Dus. Die is mooi. Ja. Prachtig. Wat is het daarmee? Dit is gewoon een steigerhout. Hij is zuinig. Ja. Koper. Dit heb ik al eens uitvreesd. Ja, dat kan het zijn, al in het verstek. Ja. En die vond ik er wel bij passen bij dit schilderij. Bij deze afbeelding, ja. Ja, dat is totaalbeeld. En onder heb ik nog 2 hingen. Dus, Zo, die heb ik nog. ja. Welke neemt mij nou mooi? Ik denk dat die mij neemt. En die neemt mij. En deze weet ik nog net. Er was nog even een afscheid van nemen dan. Nou, ik woon wel kwijt. Zo. Dat wel. Ja, ik woon wel kwijt. Ja. Het is een hartstikke mooi ding. Ja, prachtig. Ja, het is een beetje dit, hè. Dat been. Het strafskind. Nou, dit ben al hier dat ik bij Jan Popme die voor cursussen. Dus ja. Leuk. Ik ga elke dinsdag aan elkaar heen. Pauze. En wat is het verhaal bij die? Dat verhaal, ja, dat moet die zich uit een ooi voorstellen. Dat is iets, dat heb ik airbrust, die. Dit heb ik airbrust, die lucht heb ik airbrust. Kijk, is dan een bepaald effect is het erop. Dus ja. Mooi. En die oren, ik denk dat ik misschien het trekken heen weer, dat is bij mooi. Ik neem mijn ezel even mooi. Die neem ik even mooi. Ik zit een beetje maar bezig. Ik net hier zo'n taak aan weer. Dat is deze, daar ben ik er maar bezig. Oh, prachtig. En dan maken ze hem ook mooi. Ja, daar ben ik even wat bezig. Dan kijk ik toch even het verhaal, dat even wat aan. Ja, Ja, geweldig. een beetje snel later. Nou, ik ben schilderspul even mooi. Ja goed, het is gewoon een hobby. Nou, Ja. dat probeer ik Jan ik even mooi te promoten. Nou, Precies. dus ik was het leuk voor hem. Dus nou, het toont ik hartstikke drukje. Heel veel cursisten het dan ook. Dus het komt wel aardig in trek. Ja, Het, volgens mij. dit is mijn eigen fantasie wat. Dat heb ik een beetje zo wat helder. Met z'n dingetjes. Dus ja. Er gaat een telefoon bij die. Dus, nou, ik ga even onder. Kijk die op.